Voor een 79-jarige Reitsma van Stienjes is het een speciale dag. Hij hoopt om 6 uur binnen te wezen en voor de 60ste keer zijn medaille op te helien. 60 keer, ja, dat is wel een mooi moment om te zeggen van let het nou verder maar. Ik wil wel fietsen, ik hoop ik die afstand nog te fietsen, maar net meer op Pinkstermaandag, want ik vind dit eerlijk zijn, van mijn leeftijd al een beetje te druk. Druk is het zeker met Tretjen en heel duizend deelnemers die het op de fiets stappen. Het is wel de laatste fiets die ooit meedraait, want hij is 56 jaar. Hij is 1 keer helemaal op de kop best, helemaal reviseerd en voor de rest, ja, het is fenomenaal. Zulke fietsen we net meer maken. En is de makkie goed? Ja, maar zo waar, het is mooi rustig en ik heb wel een tijd. Het waar zit mei van de morgen, dus stiert haast geen wien. Al vast zeizen komen de eerste Frencher binnen. Dankjewel. Het is toevallig dat ik voorop rijd, maar het is niet de sport. Lekker rustig aan fietsen. En dan ze gaan we op de dakken? Ja, een bakje koffie. Hoeveel stempels heb je nou al zet? Nou al een zeker 100 al weg. Het is vliegend. Vliegende troon nou. Het gaat aan gang, hè. Van er weer een mooi doen. Hoe lang doe je dit werk al? 28 jaar al. Dus ik kan nog wel even terugzetten. In de buurt van Holwert kun je de vluchten van het fietspad over. De politie houdt likwijls de boel goed in de gaten. In Dokkum wordt een wat langere tussenstop maken. Als gezusters doggen wij dit. Ja. Maar krijgen we nou ook allebei zo'n medaille? Het is wel de bedoeling dat we zo'n kruisje krijgen, ja. Wij fietsen beide, no? Dus we hebben beide verzinnen. En eerst maar even koffie en dan weer verder. Dan gaan wij weer verder, ja. Zo is het maar correct. Wij hebben de kapper al, dus dat komt helemaal klaar. En dan op een paard voor de laatste 158 kilometer.